1 mei 2022. We verlaten Oost-Friesland. Het waren een paar mooie dagen. Hier gaan we weer onder de Eems door. Bijna een kilometer lange tunnel. En dan zijn we alweer vlak bij de Nederlandse grens. Ik krijg een melding op mijn dashboard dat mijn AdBlue niveau te laag is. Terwijl we nog geen 4000 kilometer na de laatste keer hebben gereden. Daar moet ik toch wat aandacht aan besteden. Gelukkig heb ik nog wat bij me. Ik giet het wel over op een oude container, want daar heb ik ook een vulslang bij. En zo was het snel gepiept. De plannen als je met een camper gaat kamperen, die kunnen zo van het ene moment naar het andere moment kunnen die veranderen. We keken waar we naartoe wilden. We zaten in het noorden, we zouden nog verder naar de Noord-Duitse kust trekken. Maar dan had je campings, een beetje gelijk als die we hadden. Druk, groot en duur. Dat was de bedoeling. Uiteindelijk zeiden we van ja, maar dan zit je toch weer in dezelfde omgeving. Hetzelfde water, lijkt op elkaar. Weet je wat, we gaan iets heel anders doen. We gaan nou richting Groningen. Zit toch een klein beetje op de route ook naar huis. We gaan naar een camperplaats die heet volgens mij Loosterstee. Dat was hem. Tony heeft gebeld. Aardige mevrouw aan de lijn. Er is plek. En dan gaan we 2 of misschien wel 3 nachten blijven. Vlakbij een natuurgebied. Dus lijkt ons heel erg mooi. Na deze korte stop rijden we de A31 weer op. En het duurt niet lang. Dan nemen we de afslag richting Nederland. Richting Bellingwolde. We rijden de grens over. Hollanders? Of we zijn in Holland? Ja. Het is een heel mooi gebied. Groningen. En hier komen we bij de camperplaats Loosterstee. Er staan nog een paar andere campers. En het ziet er potverdorie fantastisch uit. Wat meteen opvalt, dat is de enorme ruimte die je hier hebt. Dit is onze route. We rijden dit keer niet via Emden, maar we gaan daar ruim omheen. Hier gaan we de tunnel onderdoor. Even langs de grens en dan rechtsaf de grens over richting Bellingwolde. De entree van de camperplaats is simpel, maar gastvrij. Wifi-code, formuliertje. Tom, dit is een gouden greep. Ik weet niet wie dat bedacht heeft van ons tweeën. Ik denk jij, dat moet wel, want als het goed is dan heb jij dat gedaan, meestal hè. Maar als je daar kijkt, ik denk dat we daar vanavond reeën zien en van allerlei dingen. Het is hier totaal anders als in Noord-Duitsland. En dat maakt het juist mooi. Zeer goed verzorgd ziet het er allemaal uit. Zo, netjes. Daar staat het broertje van onze camper. We gaan te voet de omgeving verkennen en komen bij een boerderij met allemaal ezeltjes. In de verte zien we onze camper staan met zijn tweelingbroer ernaast. We komen bij het Engbert Drentbos, een natuurgebied. Met mijn 100 bus. Wat verdorie. In Groningen.
Kun je dat spul niet opruimen hier? De omgeving wordt gedomineerd door lange, rechte kanalen. Allemaal gegraven vanwege de turfwinning. Vroeger was hier ook nog een sluis, Sluis Erne. We komen weer in de buurt van onze camperplaats en daar heb je een natuurgebied en het heet de Veendiepplassen. Veendiep, het woord zegt al genoeg. Het is hier echt prachtig om te wandelen. Al onze buren zijn vertrokken en we staan er helemaal alleen. Even mijn petten afdoen. Ik heb de kop goed verbrand. Dus vandaar die pet, hè. Ik hou er niet van, met petjes, maar goed. Het is een heel mooi gebied. Mooie camperplaats, heel goed verzorgd. Goede wifi. Ik heb nog nooit zulke snelle wifi gehad als hier. Dus we kunnen gewoon tv kijken vanavond. Boer zoekt vrouw, denk ik. Nou, dus in dit gebied is het heel toepasselijk. We gaan morgen een stukje fietsen. En dan, ik heb een nieuwe app gedownload. De routeplanner app, routeknooppunten app, zoiets. Dus we gaan het zien. We gaan ook nog naar Boertangen. Dus dat wordt een mooie dag. We blijven hier wel 2, misschien wel 3 nachten. Tegen de avond maken we kennis met de eigenaren van de camperplaats. Het zijn Gerjanne, Gert en hun beide zoontjes Sam en Mart. Hun dochter is er niet bij. De volgende dag gaan we fietsen. Het eerste wat we zien, dat is de streek Velerveen met een kunstwerk. De spiraal van Erik van Dille uit 1988 met op de achtergrond de Niemandsmolen. En ook hier zien we dat het toerisme langzaam op gang komt. En ook hier kanalen, kanalen en nog eens kanalen. Maar ook humor. Ja? Ja, vanmorgen vertrokken in camperplaats Loosterstee bij Frieselo en nu zitten we hoeveel kilometer of 8 verder? Zoiets, 10? Ja, prachtig pad langs het kanaal hier zitten we bij Velen. En we zijn verbaasd over de ruimte en de prachtige oude hoeves en boerderijen. Het is geweldig. En we hebben het weer mee, hè? Nou. Het is echt prachtig, joh. Ja. En dan een beek in plaats van een kanaal. Het is de Ruiten A. Het schijnt dat vroeger de Eems hier stroomde en dat deze beken het restant ervan zijn. En hier zijn we duidelijk bij de Duitse grens. Bij Bellingwolde zien we deze Russische meg met de opschrift Make Love, Not War en ook nog een Oekraïense vlag erop. Het is bijna niet voor te stellen, maar een paar duizend jaar geleden was dit gebied een ondoordringbaar moeras. En tegenwoordig, je kunt er prachtig mooi fietsen langs de kanalen. Het is een heel mooi gebied. Na zo'n 35 kilometer smaken deze aardbeien geweldig. Van de Coop, hier vlakbij. Een paar minuutjes fietsen. Grote Coop trouwens, hele grote supermarkt. Lekker. Grote plop. Lekker in de zon hier hoor.
Heerlijk vakantie.